Nee. Grapje. Hij weigert zichzelf in een hokje te plaatsen. Hij is een allround artiest die alles op zijn eigen manier doet. Van rappen, zingen tot dansen. Dames en heren, mag ik een hartelijk applaus voor de allereerste kandidaat, Faro! Wat? Test. Yes, mic check. Nou, goedenavond mensen. Hoe vinden jullie het vandaag? Hebben jullie gewoon een gezellige avond? Gechilled. Ja? Laten we beginnen. Foi uma coisa estranha, nós dois cruzar. Salat se alguém, mas ninguém mais junta a olhar. Foi cotitot, mas caput falar. Mas botava acompanhada. Tão perto de ti, saber, vou criar tá só servir. Ok, wacht even. Oh, bota ali maar heel vontade del mami. Palavra nem me dit pois já decidi. Vou poder falar que el cor el bataba e bem pra mim. Yes. Wauw. Dankjewel. Hoe voel je je? Je mag hierin praten, zeker. Nou mensen, ik zeg je eerlijk, ik ben heel de dag al zenuwachtig. Ik heb gerepeteerd, ik heb mijn best gedaan, but I love it. Ja, dankjewel, I love it. Ik hou van jullie. Dank jullie wel. Ik heb een mooie publiek. Sowieso heb ik respect dat je sowieso hier wilt staan. Ja, dat je voor hier iedereen. wil staan en een kwetsbaar nummer gaat zingen. Echt, ik denk dat hij fantastisch gedaan, toch?
Zeker. Een groot applaus. En ik wil de band bedanken. Dankjewel. Dankjewel. En jullie weten het, hè? Als hij jouw favoriet is, QR-code, stem op hem. Zo sabi pa je telefoon, kill telefoon, kazen, maar telefoon din bal. Oké, ja, we gaan weer door. We gaan door naar de gelijk volgende. door, we moeten door, We moeten door. Wie hebben we nu? Vania. Vania da Cruz. Oh, Vania. Oh, ja, Vania, ja, Vania, oh, Vania, wacht, Vania. Vania heeft fans, lieve vriend. Oh, wie is Vania eigenlijk? Ken je Vania? Zo, weet je, ik heb iets heel tofs dat ik wil vertellen over Vania. Want Vania is al sinds haar 8e bezig. Weet je wat ze heeft gedaan? Ze heeft meegedaan aan de Kids Soundmix Show, Cap Vert. Gewoon kid, ik wist niet eens dat dat er was. Dus nou daar bij Tambi. Kids Soundmix Show. en Kan oud niet was zingen, ze? maar maakt niet uit. Oud was ze? Ooit dan? Ooit dan, No tien ware ooit dan. doosje, no ware En weet je wat doosje. ze ook doet, Vania? Vania gaat nu een eigen studio openen voor alleen vrouwen, zodat vrouwen die willen opnemen zich veilig voelen. Nou, dat is Kijk. heel mooi, hè? Ik denk dat we niet te lang moeten praten. Nee. Nee, posse. Sop hem, Jir. Zo hem, Jir. Ja? Oké. Laten we Oké, doorgaan. zullen we Vania gewoon aankondigen? Hey, Mag Vania. ik een hele harde applaus voor Vania da Cruz? Omi katamanda papa kayo, ayo. Omi katamanda papa kayo, ayo. Omi katamanda papa kayo. Na visão repetiu tô na flow. Caporta marca lá pra mim catada. Tínhamos tudo para dar certo, Lulu. Não sabes como eu sofri. Estava mal, mas dá certa. Epa, torna e volta a começa. Minha mamãe fala, minha mãe te flaba. Minha filha, o homem fica nada. Hoje foi bom que matamos. Mam que te deseja mal, não. Que ela foi desequilibrada. Pra me botar mataba. Hoje foi bom que matamos. Mam que te deseja mal, não. Que ela foi só Deus que libra. Boca vale nada, não boca vale pena. Mas gosto me ter certeza. Mas boquinha ama gêmea. Boca vale nada, não boca vale pena. Mas gosto me ter certeza. Mas boquinha ama gêmea. Mais beijo, boa flama me era, boa amiga, bom amor, bom mante, esse é pas vrai. Esse é pas vrai. Cada babo stress, bo flama, bo minti, bo bacha, bo tizi, bo flama mentira. Pa tudo aí, pa me botar mataba. Hoje foi bom que matamos, yeah. Mam que te deseja mal, não. Que ela foi só Deus que libra. Boca vale nada, não boca vale pena. Mas gosto me ter certeza. Mas boquinha ama gêmea. Boca vale nada, não boca vale pena. Mas gosto me ter certeza. Mas boquinha ama gêmea. Papi, afinal o papi perdeu tudo. Afinal o papi manipulou. Afinal o papi mentiroso. Afinal o papi perdeu tudo. Afinal o papi parei tudo. Manipulou. A boca vale nada, não boca vale pena. Mas gosto me tem certeza. Uma boquinha ama gêmea. Boca vale nada, não boca vale pena. Mas gosto me tem certeza. Uma boquinha ama gêmea. I'm Vania! Vania da Cruz. Vania. Wauw. Vania, hoe voel je je? Nou, het was heel
spannend in ieder geval. Heel spannend. Het was heel spannend. Zou ik deze even pakken? Oh ja, tuurlijk, mag ja. Ook, mag ook, ja, mag ook. Ja, het was in ieder geval heel spannend. Maar je bent hier gekomen, je hebt je dingen gedaan. Ik heb het Ja. ding gedaan. Ja, hoe voel je je nu erover? Ja, ik heb het gewoon gedaan. Ik heb genoten. Het ging heel snel. Ja. Dus ja, eigenlijk ga ik zo meteen denk ik beseffen hoe ik me Wa- erbij ja. voel. Ja. Hey, en Vania, wat is jouw grootste droom eigenlijk als je denkt aan muziek? Als ik denk aan muziek, dan is het sowieso dat ik dat elke dag zou kunnen maken. Ja. En elke dag ook zou kunnen delen. Ja. Gewoon... Alleen met bezig muziek zijn. bezig zijn met Vooral muziek. bezig Oh, dat met is muziek. amazing. En Ja. dat is eigenlijk wel iets wat ik elke dag doe. En elke dag creëer. En in mijn eigen studio ook. En ik ben er constant mee bezig in ieder Ah. geval. En als En- ik maar even de kans krijg, dan lanceer ik iets. Dan doe ik iets. Of, Ik zie ook dat je echt wel heel goed bezig bent. Dat je met heel veel nieuwe dingen ook bezig bent, nieuwe projecten en alles. ja, zeker. Dus mag ik nog een heel heel hartelijk groot. applaus voor Vania. Dank Yes. jullie wel. Dankjewel, dankjewel. Wauw, ja. Ja, en zo, Dat is alweer nummer 2. dat is alweer Amnish. Wat moet Tim pressen. hè? Ja. Tja, Als we tijd over hebben, dan ben ik kanta. Maar dat 2 weken moest ik het Beyoncé te kanta. Mama, elle poli canta hoje? Nee! Oké, zie je? Nee, dat zal mijn moeder nooit Ja, zeggen. nou, oké. We gaan door. Nummer 3. We hebben iemand van 57 jaar. Wauw! Genaamd Martinho, oftewel is de chmel na son sint, is de chmel Mike. Nothing schmal Mike. Nothing schmal Mike. Mike is geïnspireerd door Caverdiaanse muziek. En een leuk feitje is Saleli Salenov. Hij is in het dagelijks leven is hij elektricien. En hij heeft onder andere meegedaan aan de bouw van deze zaal waar jullie zitten. Dus Is dat toch is cool? ook iets leuks dat ik dacht van, oké, ik denk, laten we naar voren halen. Groot applaus voor Mike! Boa noite, tudo gente. Goedenavond allemaal. Dit komt niet nervoso, maar am te liegen wel tegen bani. Obrigado, tudo gente. Não sabe. Na areia de Salamanca, mima bolsota andar, mar brabo tá chorar, nos destino desigual. Na areia de Salamanca, mima bolsota andar, mar brabo tá chorar, nos destino desigual. Nabo bos lágrimas, sorri pra mim, crioula. Meu coração tá a ficar, pra me amar. Mas nunca morrer, dia tá a voltar. Pra me beijar, nesse perdida e desprezada, pra povo de Mindê. Mas nunca morrer, dia tá a voltar. Pra me beijar, nesse perdida e desprezada, pra povo de Mindê. Na areia de Salamanca, mima bolsota andar, mar brabo tá a chorar, nos destino desigual. Deixa Nina bobos lágrimas, sorri pra mim, crioula. Meu coração tá a ficar,
Pambe ama, mas nunca morrer. Dia tá voltar. Pambe amabo, nesse perdida e desprezada para povo de Mindê. Mas nunca morrer. Dia tá voltar. Pambe beijabo, nem se perdida e desprezada para povo de Mindê. Obrigado, senhora. Uau! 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 Obrigado. Mike, espera, fica ali. Mike, vem cantar uma música de nosso tempo. Tempo de Mike. Hã? Não, mas basta de não gostar de mim, vou deixar de toda maneira. Ah! Maika! Zot ouvir, Mike. Não vejo gente antiga, gente na minha zona, que a gente mais vezes está chamando maca. Minha escolha que está gostando de mim, tudo maneiro. Que não se não, mas está maca, nada de coisa. Mas está a aceitar que está gostando de mim. Mike, que tem problema, maar ja, ik denk je hebt gewoon echt een nummer gezongen dat, ja. Om te zien die man op het kant aan de banen, maar die loopt. Ik vind dat echt mooi, man. En doe me denken aan mijn opa die ook zo zong. Não te cantar para divertir. Mas amigo que incentivamos a escambar ali dentro. Temos que querer desistir, até esta ali. Onde é que é amigo? Onde é amigo? Onde é? 1, 2, 3. Por que isso polícia? Por quê? Waarom? Pera, chambai, espera. Como é que é, Mike? Nós é crioulo, não... Obrigado. Ah, mas ele pode. Vamos dar grande aplauso para uma pessoa que tem me dado seu apoio, tem me incentivado e que te dá chance de cantar a ele, que é Nhala Saddam. Nhala teclado. Obrigado para Nhala. Obrigado. Dat was Mike. Een groot applaus voor Mike. Mike, Mike, applaus. Oeh, yes. Wauw. Oef. Ja. We zijn op de helft. We zijn alweer op de helft. Ik ga heel even naar de jury kijken, want ik had echt niet in jullie schoenen willen staan. Kunnen jullie iets geven? Hoe hebben jullie het tot nu toe ervaren? Cakes, wat laat microfoon? Olie. Kijk, bonito Drumila, hè? No, ancora. Ok. Depois de bana, moet ik acordar, né? Nee, daarom. Voor je baan moet ik acordar. Ja, ik moet jullie zeggen, het is wel een beetje spannend, hoor. Is wel spannend, hè? Ik heb dadelijk zweten met z'n allen. Dat wordt lastig, hoor. Tot nu toe gaat het hartstikke goed. Oké, nou, Spannend. We hebben nog 3 te gaan. Dus, Aymerson, nog wel ook door. Want volgens mij gaan we van Maaike, die 57 is, naar de jongste kandidaat, Bella. Tantalente? Bella Tidzanov. Zanaf? Zo. Je meent dat we het zeker zien of wat dus? Ja, en weet je wat spannend is aan Bella? Dit is de 2e keer dat ze voor een groot publiek staat. Jullie moeten lief zijn voor haar. Ja? Ik zou het heel spannend vinden. Maar tuurlijk wel. Aanmoedigen. Altijd. Okay. Hey, weet je wat ook het grappige feitje is van Bella? Toen ze op vakantie was, hoorde ze voor het eerst Danza Mami Criolla, con la mami. En toen was voor haar dat ze dacht, oké, agora não vai cantar só em crioulo. Dat is wel mooi, toch? Dat is wel mooi. Ja, vind ik heel mooi. En ze is nu pas 19. Dus dames en heren, mag ik alsjeblieft een heel hartelijk applaus voor Bella! Deus vă dăm bumbo, pe ca culpam, pe perdoam. Hoje não sabe, mas nada paga castigo.
fica comigo, passar e passar, oh bem, acabou de ter tu na passado, e sabinha era o foi todo, gente na peito medo, acabou e fica sem bobo, por dar bumbo, tá pediu perdão, quando eu nacho, era o homem tá cometi, bem da no, quem tá cuida de boi, esse arrependimento tá matava, tá morrendo hoje. Menina, menina, oi minha menina, menina, oi minha menina, oi minha menina, oi minha menina, hoje eu me quita levando, se je tutto se modo a mel, tá bom todo tá matando, cabo duvidar de mim, meu coração eu tenho, fica complicado, passar e passar, oh bem, cabo de ter tu na passado, e sabinha era o foi todo, gente na peito medo, cabo e fica sem bobo, por dar bom, tá pediu perdão, quando eu nacho, era o homem tá cometi, bem da não, quem tá cuida de boi, esse arrependimento tá matava, tá morrendo hoje. Oh, menina, menina, oi minha menina, menina, oi minha menina, oi minha menina, oi minha menina, menina, oi minha menina, oi minha menina, oi minha menina, Wauw, wauw, wauw. Wauw, wauw. Bella! Wauw, wauw, wauw. Fire, fire. Wauw. Hallo, 112. Hallo. Bombeer. Wauw. Hey, ik moet even iets opbiechten. Dit nummer die je hebt gezongen was echt mijn nummer van Cape Verde. Ik ben vorig jaar ik was in Cape Verde en dit nummer stond constant op repeat. Dus ik kwam ook terug naar Nederland. Het is moesken, dat soort kant is moesken. Maar niet zo mooi als dat jij dat kan. Onder de douche en niemand mocht horen. Want dat Gelukkig. wat een aanmoediging. Ik wil dit gewoon in mijn leven. Wat zei hij? Hij zei, je kan het toch proberen? Dat is toch gewoon... Ja. Hij moet president worden. Hij moet president, echt waar. Ja, president Cape Verde. Hey. Hey, Bella, hoe ging die voor jou? Ik ben echt heel nerveus. Je bent heel nerveus. En waarom? Want je zong zo prachtig. Je hebt het helemaal goed gedaan. Het is niet aan je te merken. Nou, ik ben aan het trillen. Oh, echt? Mijn knieën heen zakken. Maar maakt niet uit. Oh, Sorry. ze is aan het trillen en ze kan... Nou, maar heeft ze het goed gedaan? Zo. Kijk, Ik ik weet zeg je niet, hoor, eerlijk, maar- als je dit hoort, dan mag je wel trots op jezelf zijn Dit mag... dat je Ja. hier staat. Voor Hey. al die mensen, die spotlight. Die spotlight... Je ziet ze niet, maar je hebt ze wel gehoord. Ja. Een heel groot applaus Voor Bella. Voor Bella. Dankjewel, Bella. Dankjewel. Yes. Ja, dan gaan we weer... gaan we gewoon weer verder. We gaan weer verder, ja. Moeten we verder of moeten we naar huis? Verder? Nou, laat een gent laat zien te knikken met zijn hoofd, netje en bij elkaar. Dus ben je er klaar mee? Klaar? Nee? Oké, gelukkig. Gaan we door. Gaan we weer naar nummer- iemand die naar alweer... nummer 5. Naar de kandidaat nummer 5. 5 alweer. Het gaat Ah, snel, meneer, man. wat pres, hè? Dezegene is gewoon 37 jaar. 37, klopt, Natalia. Ik ben, ja. Als kind zijnde, spelenderwijs, veroorzaakt ze haar eigen spotlight, waardoor ze al sinds kleins af aan wou zingen. Ja, maar dat deed ik vroeger ook. Dat je gewoon voor je familie gaat staan, wordt pula in pe, wordt met kanta. Ik ging dan de Backstreet Boys zingen, maar zij zong dan natuurlijk hele mooie nummers. Hey, mooie nummers.
En zij creëerde haar eigen spotlight. En nu gaat ze ook deze spotlight stelen. Nou, die schijnt. Die schijnt. Zullen we haar aan stage roepen? Ik wil een heel groot applaus voor Natalia. Natalia! Meer Creole. Niet trillen, joh. Zat het erin? Hebben jullie er een beetje zin in? Oké dan. Hoje estamos só, isolada nesse planeta, sem ninguém para consolar, com cenas de amor. Aquele alguém que ama fundo, foi fundo de pontapé, trocado voz de mundo, ingrato que ele é. Hoje estamos só, isolada nesse planeta, sem ninguém para consolar, com cenas de amor. Aquele alguém que ama fundo, foi fundo de pontapé, trocado voz de mundo, ingrato que ele é. Se mal de amor matar ontem vem comigo, mas Senhor, tira ressurreição, tá levando a ser a coisa. Sou eu com chenhador.
Wauw. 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 Ja. Wauw, ja. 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 Oké. Even blijven staan. Even blijven Mag staan. ik nog een applaus voor heel deze outfit? Gewoon alleen al. Wat fantastisch. Niet in. Zeker weten, zeker weten. En je nagels, alles. Je hebt... Kijk, ik kan niet eens... Ik wil zoveel vragen, maar je ziet dat ik helemaal vast... Kijk, wij hebben dezelfde laarzen. Kijk, match. Boy, Benite. Zei ik Benite? Zei ik Benite? Nee, ja. Obrigada. Ja. Je ziet er fantastisch uit. Je hebt prachtig gezongen. Dankjewel. Zo, Zeker weten. dit was echt... Je hebt me helemaal meegenomen. Hoe voel je je? Opgeladen, het is eruit. Maar was je zenuwachtig? Altijd. Was jij zenuwachtig nu? Altijd. Nee, ik geloof dat niet. Altijd. Dat Maar geloof ik niet. wat doe jij dan? Want ik weet niet of het publiek zit, maar ik heb echt niks meegekregen dat je zenuwachtig was. Nou, kijk, weet je, het is... Muziek is wat ik het liefste doe. Ik hou van muziek, ik hou van zingen. Ik hou van mensen raken. En uiteindelijk dan denk ik aan dat gevoel en dan denk ik van knallen. Nou, Ja. raak heb je sowieso gedaan. Echt, Dat zeker weten. dit was echt fantastisch. Dankjewel. Mag ik? Ja, Ik wil vragen om een Onwijs- applaus, maar... ik wou vragen om een applaus, maar je hoort... Nee! Nee, wat weet ik? Nou, dankjewel voor zo'n prachtig nummer. Tof om te weten. Ja, ik zou ook maar verstoppen, ja. Dankjewel. Ja, dan mag wel een warm applaus, toch? Dat mag Ja. zeker een groot applaus voor. Zeker weten, zeker weten. Hey, ja. Nou, Super. het zit er voor nu even op voor jou. dankjewel. Onwijs bedankt en heel veel bedankt. succes. Dankjewel. Nog één groot applaus voor Natalia. Dat gaan ze. Nuria gaat het doen. Oké, dankjewel. Moeten we de microfoon... Ja, die is van haar. Die neemt ze ook weer mee. Ja, dat is hoe dat gaat, Wat hè? kost para casa? Ik vind de artiesten. We gaan gewoon door. Ik vind de artiesten. Leva seco, 3 seconds, leva. Hoe moet je bij je também, hoe quiser? Hoe moet je bij je sapato também? Tjan. Kret namster. Hoe lever je shit, hoe moet je leven também para casa? Nou, jongen. Nee, kom gaan verder. We gaan gewoon verder. Waarom ga ik eens microfoon Lina, man? Maar maakt niet uit. Ik ga niet zingen, maak je geen zorgen. Ik denk dat we naar de laatste moeten. Amnesia, laatste. Niet zo ja, snel. man, ja, Het is man. wel gezellig, hè? Ja, ik vind het ook gezellig met jullie. Ja. Gelukkig. Wa- Ja, dat is Nee, twee is lichten aan één. wie doorgaat. Is nog maar 1, ja, echt waar. Ja, we hebben maar eentje. Nee, is echt nog maar 1. Nee, is echt 1. Nee, het is 1. En wie zo meteen doorgaat, die gaan nog eentje zingen. Er gaan zo meteen 2 mensen door naar de finale. En die gaan nog een nummer zingen. Dus... Ja, dus we hebben nu, we gaan nu naar de laatste kandidaat. Nog meer, not in mesh. Ina katema pa casa, hè? Nog niet. Maar Dolend is te zeer roestes. Roestig. Ja, roestig, relaxed. Oké, Ik denk ga dat jij de laatste aankondigen, Ik denk dat we kandidaat? de laatste moeten gaan aankondigen. Is een vrouw van 54 jaar. Wauw. Dat is ten eerste al mooi. Deze vrouw, de grootste passie is muziek, voornamelijk Caverdiaanse muziek. Ja? En tijdens de pandemie van corona, maar dit is not Creole, het is corona, op zijn Nederlands, corona. KRV, brigade. Besloot ze iets te gaan doen met muziek. En vandaag is de dag dat ze dat gaat laten horen aan jullie. Ik wil een groot applaus voor Nazaré. Boa noite, gente. Luister pagode zo laat om het poder olhar, mas zo tito mas que tem problema. Zo te li, obrigada por aparecer e só tudo em luz, essa música muito bem cantada, especial para só tudo que te li nesse lugar, especialmente para minha filha, que essa música escolhi que intenção de dedicar para vocês tudo nas noites de rei, vamos dizer assim. Então, vocês escutam, porque aquela palavra é muito bonita, ela é uma coisa que sempre toca no meu coração. Portanto, como decidi
levar vocês as palavras. Yeah? Okay. Uau! Uau! Uau, uau! Uau! Não pode dizer uma coisa, senhora? Você é bonitinho hoje. Olha!
Mas ook heb hem gespeeld, Lissi, na je podium. Ah, Is Emerson! in je podium? Zo pom gespeeld. Mim Wa- te zip, niet, mim te zip, niet. Mim te stikalse, Lissi, ja? Zo kun je dat. Nee, maar hoe vond je het? Nou, ik vond het wel leuk. Maar ik heb meer zin in. Ik wil gewoon meer zingen. Ik wil meer... Nou, Ik wil meer zingen. Weet je wel, ik begon afgelopen jaar, tenminste 2023, met liedjes maken. Want ik zit eigenlijk in de kerk, hè. En ze hebben ons gevraagd in 2 groepen, die ene groep om iets te maken. Dus ik had zoiets van, oké, ik ga gewoon een poëzie schrijven. Want altijd vind ik het leuk poëzie schrijven. En ik bewonderde altijd, tenminste ik bewonder nog steeds, Pauline Vieira. Die dit liedje schreef en altijd in mijn studietijd, toen ik op school zat in Caverdië, want ik heb geleerd in Caverdië, vanaf mijn cycle preparatoire, toen begon ik met Luis Moraes met educação musical. Ze hebben mij geleerd hoe liedjes te schrijven, dus omdat ik geen liedjes ging schrijven, ging ik gewoon poëzie schrijven. Dus, Nou, dat klonk goed. Want heb je ook zelf geschreven, dit nummer, of niet? nee, dit heeft Pauline Vieira geschreven. Oh, oké. En het is vaak, meestal gezongen door mijn oom. Tenminste, Njatil. Idlop is Njatil. Oeh, ja. Ook one of my favorites. one of the my favorite. Ja, Ik want we moeten door. Dat is, ik wil heel graag Ja. nog meer horen. Maar hier is het ding. Als je doorgaat naar de laatste 2 finalisten, dan kan je meer zingen. Dan kun je Dus- het tweede nummer doen. Maar ik bedoelde niet... Meer zingen. Maar vandaag, blijven zingen. Maar dat gaat sowieso gebeuren. Blijven doen. Maar zo Deus Zeker Kizer ook nog in de finale, hè? Dat weten we niet. Dat gaan we afwachten. Dankjewel. Mag Dankjewel. een applaus? Wauw. Nog een keer. Binziet. Ik ben zo blij. Niet de prop komt in Bos CB, man. Wat Ja, gezellig. ja, ja. Wat een Nee, gezelligheid. Doe Dipzot. gently gezellig. Iedereen is gezellig en dat is belangrijk. Wat gaan we eigenlijk nu doen? Ja, ik denk dat we sowieso eerst naar de juryleden moeten gaan. Oh, mag ik even een spotlightje op de juryleden? Ja, En dan wil ja. ik graag de heer George aan het woord hebben. George, Ja, je ja. hebt nu weer 3 mensen gehoord. Ja, man. Wat vond je ervan? Goed, man. Moeilijk. Het werd steeds moeilijk voor ons. Fica mais difícil. Cada vez ele fica mais difícil para nós. Ja. Ja. Dit waren 3 fantastische kandidaten. Ja, chill talent. Zeker, brigade. Wat gaan we nu doen? Nou, wat er gaat gebeuren is als volgt. Het is heel belangrijk. Zo doe Vidret. Zo doen we dit. Kijk, de jury moet nu in beraad gaan, hè? Maar jullie moeten ook gaan stemmen. Want jullie gaan nu stemmen voor jullie favoriet. Jullie weten het, hè? Die QR-code op de spiana telefoon Marvin. Quero maar wel ook explicar aqui sim, ja? Marvin. Telefoon. Zo ook het sabe, wat perguntar op zo. Wat is Aha. Snap je? Oké. Ja. Oké. Dan gaan jullie stemmen op jullie favoriet. We gaan nu pauze houden. Staat mooi op het bord, uitgelegd. Kijk. Scannen. Telefoon. Scannen, maar je kan ook buiten scannen. Op je favoriet. Over een half uurtje gaan we terugkomen. 30 minuten. 30 minuten. Dan gaan we verder met het programma. Oké? Zo pode bij jou bebida, Oké, wacht. Spera. Toet. Kinke comprende. Rodi komt niet meer. Helaas hebben we 1 afvaller, dat moeten we ook nog bij vertellen. Dat was Rodi. Dat was Rodi. Dat was de laatste persoon. Die kon helaas wegens privéomstandigheden niet erbij zijn. Dus vandaar dat we maar 6 De kandidaten chop hebben. Voor acaso moet ik zo. Als ik het wist, had ik het gedaan. Oké. Yes? Zo pode bij jou drinken, bebida. En dan over 30 minuten kunnen jullie weer hier binnenkomen. En dan gaan we door. Maar zot kudat maar bij grok. Ja? Ja? Oké, brigade. Tim en Slok. Thank